Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Goedenavond, stel je eens even kort voor. Een hele goedenavond, Renato. Mijn naam is Fred Lupies, maar ik wil even vragen... hebben wij nog niet iets te vieren met jou? Met mij? Moet ik je nog ergens mee feliciteren? Och ja, toevallig? dat is een half jaar geleden alweer. Je bent toch pas getrouwd, hè? Ja, maar dat was 15 maart. De Dus laadbloeier ben je, hè? Ja, klopt. En heb je ze over de drempel gedragen? Zeg, Dat wil ik even weten. Alleen, dat is alles wat ik vragen wil. Ik hou de regie, hè. Ik hou de regie. Dankjewel Fred voor de felicitaties. En ik draag er elke dag over de drempel. Geweldig. Je heeft geen drempelvrees. Nee, ze heeft zeker geen drempelvrees. Fred Lugies vanavond hier in de uitzending. En waar gaan we het vandaag over hebben, Fred? Dat luisteraar en kijker zich al even een beeld kan vormen. Wij gaan het in de breedte hebben over natuurlijk RTV Parkstad. Want daar ben ik ook, heb ik ook aan deelgenomen aan het hele proces natuurlijk. Zeker. Ik heb heel wat gedaan in de reiswereld, nog altijd. Als het kan, als het lichaam meewerkt. Ja. En voor de rest, ik ben geboren in Brunsum, ben een gewone Brunsumse jongen. In het Heufke ben ik opgewachsen, zegt de Duitser. Ja. En na mijn middelbare school ben ik bij TVC Weiden. Dat kent nog wel iedereen. Dat was een bedrijf met radio, televisie, witgoed en alles. Ja. En daar werd ik in Brunsum als verkoper ben ik daar begonnen. Ik kreeg daar van mevrouw Weiden destijds als eerste de supervisie over de plateninkomen. Dat lag heel erg laag. Vandaar. En dat heb ik een boost gegeven, dat wil je niet weten. Want Roeks, dat ken je misschien wel. Ja, natuurlijk. Dat was de platenzaak. Zeker. En een half jaar later was Weide, die kon daarmee concurreren. Dus dat is heel erg goed gegaan. Ja. En dan omdat ik zo goed gedaan had, werd ik bedrijfsleider in Heerlen. Van een filiaal. Ja. En omdat ik daar zo goed gedaan had, werd ik uiteindelijk commercieel manager. En had de leiding eigenlijk over alle 6 filialen. Aha. Dat is een van mijn levensgeschiedenis wat mijn beroep betreft. En daarna zijn er allerhande zijwegen richting sport. Heel veel in sport gedaan, heel veel in reizen gedaan. Maar daar kunnen we het even nog uitgebreid over hebben laten. Daar gaan we het uiteraard dadelijk uitgebreid over hebben met Fred Lugies. En dan zeg je, waar komt die naam vandaan? Fred, vertel nog even waar die naam vandaan komt. Die komt eigenlijk uit de Hunnebedden. 6 broers van mij, die woonden... 6 broers, zeg ik, 6 broers. Mijn vader en 5 andere broers woonden in het Drenthe, in de buurt van Meppel. En die besloten destijds naar de mijnen te gaan. Dus ze werden alle 6 mijnwerker. En die hebben zich hier verspreid natuurlijk. En hier zijn van mij zijn niet. Ik heb geen kinderen gewoon. Mijn zus heeft ook geen kinderen. Dus ik bedoel, het is allemaal een beetje dun gezaaid van mijn kant uit. Ja. Maar voor de rest lopen er de nodige luchtjes rond. In de schoenbroek, Hoensbroek zit de schoenmaker bijvoorbeeld. De Sitters zit de schoenmaker. En dat is het dan. Zo is de naam Lugies terechtgekomen. En vraag me even niet waar die vandaan komt. Dat weet ik even niet. Ja, uit de achter... maar waar het daar of daar nog ergens... of ze echt uit de kluik getrokken zijn, weet ik niet. Fred, ik zou zeggen, schießen Sie los. Nou, ik wil toch even vertellen hoe ik hier bij Parkstad terecht ben gekomen. Bij RTV? Bij RTV Parkstad. Het was eerst radio. En nu is het RTV Parkstad. Ja. RTV Parkstad bestaat ongeveer 22 jaar. En ik denk dat ik 21 jaar geleden gestart ben bij RTV Parkstad. Want ik heb er wat over gelezen en ze zochten mensen. En ik vond het wel leuk om te interviewen zo links en rechts. Ik had toen met ijshockey te maken. Ik werkte voor de Limburger en daar deed ik het ijshockey voor. En toen heb ik met Arno Krijnen contact gezocht. En nou ja, die vond mijn stem... wel leuk voor nieuwslezer te worden. Dus jouw stem is nog steeds hartstikke goed, kerel. Wij hadden nog dankjewel. Wij hadden nog geen regionaal nieuws toen. Ja. En Arno vond het toen fijn om toch elk uur een verversing van het nieuws te hebben. Ik geloof van 's morgens 7 of 8 uur tot 's avonds 8 uur. Ik ben toen diverse keer naar de studio moeten hollen. Ik heb alles moeten monteren en dergelijke. En dat vond ik heel leuk werk. En dat heb ik toch ruim 10 jaar gedaan. Maar het begon allemaal in een garage. Ja, maar Fred, even als beeldvorming voor die luisteraar. Zo'n nieuwsblok vormen. Jij deed dat elk uur of elk half uur? Wat was dat toen? Nou, ik geloof elk half uur was dat. Elk half uur, ja. Hè? Want ik kan me dat nog herinneren. Zo lang zit ik inmiddels ook al bij RTV. Ja. Hoe moet de luisteraar zich dat voorstellen? Dat was toch tijdrovend, zoiets, hè? Ja, dat was zeker tijdrovend. Maar ik moet het nieuws dan overal vandaan zien te halen. Ja. Ik moet het uit kranten, moet ik het halen. Ik moet het van mijn iPadje afhalen. Ik moet het overal. En het gaat over regionieuws, hè? Geen landelijk nieuws, hè? Ja.
alles. En liefst als dat zich afspeelt in de regio Parkstad. Maar ja, daar kan ook Maastricht nog bij komen als het wat ernstig is. En het moet altijd actueel zijn. Dus we waren altijd heel up-to-date. Dus als er ergens, er was een keer een grote brand of zoiets. Ja, dan ging er zelfs iemand naartoe van ons. Ga er eens even naartoe. En dan kwamen we live in de uitzending. En dan maken we daar een live reportage ook nog van. Kijk, toen was het internet nog niet zoals het nu was. Nee, zeker niet. Zeker niet. 2 seconden later heb je het nieuws al op je bureau liggen. Nu bij wijze van spreken. Absoluut, in die tijd was dat niet. Ja, dat was heel intensief werken. Maar ik heb dat met heel veel plezier gedaan. En ik ben begonnen. Ik heb me aangemeld bij en dan kwam ik in de garage. En daar hadden we een nieuwslezer toen. Dat was Matt Lomme. Die stopte er geloof ik een jaar of wat mee. En waarom weet ik dus niet. Maar het eerst ben ik met reportages begonnen. Want ik weet nog goed, de eerste die we hadden was Andy ten Bulte. Dus de trainer-coach van Eaters was dat destijds. En die ontvingen we daar in een garage. Als je dus van buiten stond, dan denk je, wat ben ik aangeland hier? Het was een mooie tuin, zwembadje allemaal. Dat was allemaal erg mooi. Ja. Maar ik bedoel, je verwacht niet dat in een garage zoiets is. Ja. En dat was echt, dit is natuurlijk een van de topstudio's. Ik denk dat we ons kunnen meten met NOS. Dat is klasse hier. Maar dat was een garage die heel mooi was aangekleed. Het functioneerde allemaal goed. En ook daar had ik het naar mijn zin. Ik heb het heel snel naar mijn zin. Als ik het maar leuk heb, leuke mensen om me heen heb, dan vind ik dat helemaal prima. Vind ik dat geweldig. Dat is een van de allereerste vereisten, vind ik. Ja. Als je leuke mensen om je heen hebt, dan komt de rest vanzelf. En het enthousiasme moet er zijn natuurlijk. Ja, tuurlijk. Ja. Nou, dat was in Beersdal, hè? Ja, dat was een Beersdal. En dan zijn we verhuisd, je weet het, naar het Roda-stadion. Ja. Ik kan me herinneren dat Arno hele goede contacten had met ijshockey ook. En met spelers en dergelijke. En met de voorzitter. Dan kwamen de ijshockeyspelers van Eaters van het eerste team. Die hebben nog verbouwd in het Roda-stadion. De studio. Dat moest verbouwd worden? Oh, okay. Ja, dat moest helemaal ingericht worden. Nou, van het Roda-stadion zijn we vertrokken naar Minley, geloof ik, hè? Eerst hebben we nog in de Vision gezeten, hè? De Vision gezeten, Ja. Daarna op de 3e verdieping in de flat, daar waar nu de AH zit, hè, aan die kant. Ja. En van daaruit even een tussentijdse noodoplossing boven op het tankstation bij Minley, hè? Bij Minley ook nog gezeten, ja. Achter door het ding. Het is allemaal. Maar nu zitten we natuurlijk gebeiteld al jaren. Al 8 jaar. En dit is een studio die mag zich laten zien. Het is gewoon professioneel, klaar. Ja. Het is heel mooi om hier te zijn. Nou ja, en op dit moment doe ik nog dat regionieuws is overgenomen door het regionieuws van ROZ. Dat is allemaal samengegaan, ook het landelijke nieuws en dergelijke. En toen ben ik wel aan de radio verbonden gebleven met interviews van bekende sportmensen die ik hier naartoe haalde. En dat heb ik altijd gedaan en met veel plezier. En dat doe ik nog altijd in de uitzending van Henk van Baren. Maar we slaan even één stationnetje over, want je hebt ook nog voor de ROZ gewerkt. Of wil je het daar dadelijk over hebben? Nou nee, dat kan ik ook wel zeggen. Ik ben ook in contact gekomen met de ROZ. Radio Omroep Zuid, voor de mensen die niet weten wat nu het huidige 1 Limburg is. Hè? Alleen 1 Limburg. Ja, dat was toen eigenlijk ook nog een gezellige radiozender. Ja, destijds ook. Ik heb er ook veel lol gehad. Ja. En Alf Poel, dat was de producent. Dat was de presentator. Op de zondagmiddag hadden we ROZ Sport, dus middags. En daar deed ik dan de motocrossen bij. Bijvoorbeeld de motocrossen in het MEC. Ik weet het nog goed allemaal. Arno Bos, een bekende Heerlenaar die motocross organiseerde. Hier ook een wegraces organiseerde op de Beitel en dergelijke. Ja. Dus die dingen heb ik gedaan. IJshockey heb ik gedaan. Baarlo heb ik live gedaan met de ROZ ook altijd. Wil Hartog, de Witte Reus. De Witte Reus, ja. En met het motorrennen. Ja. En we hebben nog met Boet van Dulme, die naam ken je misschien ook wel, aan tafel gezeten. Ja. En dat is heel erg triest, want Boet van Dulme, daar zaten we nog in het hotel mee. Daar hebben we lekker mee gegeten, een lekker interview mee gehad. 2 weken later reed hij zich dood in Amersfoort. Ja. En dat heeft hem wel een beetje aangegrepen toen. Ja. Dus ik heb heel veel dingen meegemaakt in de sport, die heel erg akelig waren. Ja. Ik denk, ik moet echt van goede huizen komen om dat allemaal te kunnen verwerken. Oké. Goed, maar wij gaan via de ROZ, waar jij zeg maar je nieuwservaring, het verslaan ervan hebt opgedaan. Ja. Komen we op een gegeven moment bij iets anders? Waardoor kwam dat? Nou, wij komen dan terecht bij de krant eigenlijk. Een kennis van mij werd het John van Dinter, die werkte bij de krant en die deed onder andere Baarlo. En ik was zeer geïnteresseerd ook in de autoraces. Ik ging daar altijd naartoe kijken. Ik vond het allemaal leuk. En ik was er zo actief bij bezig dat ik eens met John in contact was. Ik zei, John, als je eens een keer uitvalt, dan wil ik ook wel eens een keer wat doen. Ja. Van tevoren had ik ook al de redactie gedaan van de Uitkijk. Ik weet niet of je dat nog kent. Oh ja, zeker. Ja, ik heb toen met Cor van Zijp, dat was directeur Uitkijk, heb ik toen bijna de halve krant volgeschreven en met foto's gemaakt. Dus dat was ook erg prettig.
Maar toen John van Dinder werkte voor de Limburger. En die deed dus auto- en motorsport. En die deed onder andere dus ook Baarlo erbij. Nou, het feit komt voor dat John een keer niet kon. En hij zegt, Fred, wil jij naar de races gaan in Geleen? Er zijn stokkerraces in Geleen. En ik kan dus niet. Wil je daar wat fotootjes maken van ons gewoon? En eventueel een klein verslagje maken. Dus ik ga er naartoe. Nou, wat gebeurt in Geleen? In Geleen, Fred Lugies die zit vooraan natuurlijk in de bocht. Er zijn 4.000-5.000 mensen. En daar rijdt een stokker, die komt de bocht in. 2 stokkers, die raken elkaar en die begint te rollen. Die rolt en rolt als eerste over Fred Lugies heen. Een stokker van 2000 kilo. Zo'n stalen kap allemaal. En ik heb mijn handen over mijn hoofd gedaan. En gebukt en denk, godzegene greep. En mijn leven ging aan mij voorbij. Dus ik zeg, nou ben je met je 25 jaar of wat ben je er geweest. En die stokker die rolde door. De chauffeur die vloog uit de wagen, die vloog de struiken in. En we gingen met 11 man het ziekenhuis in. En ik kreeg een klap in de rug. Ik heb 2 weken in het ziekenhuis gelegen. Ik heb mijn hele leven last, een zwakke plek in die rug eigenlijk gehouden gewoon. Het is uiteindelijk goed afgelopen. Maar dat was mijn eerste daad bij de Limburger. En er stond heel groot de foto op de voorpagina destijds. Dit is de laatste foto die onze fotograaf Fred Lugies maakte van het gebeuren. Ja. Dus iedereen denkt, die is dood natuurlijk. Hè? Ja, tuurlijk. En toen stond de tweede dag een foto in de krant waar ik in bed liggen, waar ze met de bloeddruk aan het opnemen waren. Oké. Maar dat is, en zo ben ik erin gerold en zo ben ik bij de Limburger terechtgekomen. En zo kwam ik onder de vlag van John Nelissen te zitten. Oké. En dat is mijn baas geweest en die wilde alleen maar sensatie. En dan had hij bij deze de goeie. John Nelissen natuurlijk, wie kent hem niet? Een van de beste wielercommentatoren. Ja, een icoon. Het was een lopende encyclopedie, de mensen weten dat ook. Je hoeft hem niets te vragen over de wielersport. Hij wist er alles van. Vertel jij de belevenis van jou met John Nelissen? Nou, ik had mijn ongeval dus in Geleen, waar ik in het ziekenhuis heb gelegen. En zodoende ben ik binnengerold bij de Limburger. En toen werd ik dus wel... Want ik ben foto's door blijven schieten. Ik was gewond. Ik ben onder die auto uitgekropen. Ik heb mijn camera gepakt. Ik heb overal maar gewonde mensen en auto's en alles gefotografeerd. Dus er stonden 2 pagina's foto's van Fred Lugies in de krant. In ene keer die totaal onbekend was en nooit wat met een krant te maken heeft gehad. En toen dook John Nelissen erin en die denkt, die moeten we hebben, die man. Hè? Dat is een goeie, die blijft nog fotograferen als hij gewond is. Als hij half dood is, ja. Dus ik moest van John moest ik Baarlo gaan doen. Dat waren de stokkerraces in Baarlo altijd. Aan Baarlo ben ik ook verder ingedoken, want ik ben dan meteen reizen gaan organiseren naar de wereldkampioenschappen. En tot op heden organiseer ik Formule 1 stokkerreizen naar Engeland ieder jaar weer met volle bussen al 40 jaar lang. Dus ik moest Baarlo gaan doen en ik moest ijshockey gaan doen en ik moest motocrossen gaan doen. Maar John zei tegen mij, Fred, jij gaat het doen, ik wil foto's van je hebben, maar ook het verslag. Dus ik moest het compleet maken. Maar ik wil geen enkele foto waar een motorcoureur mooi in de bocht ligt of een auto mooi op de baan ligt, zegt hij. Ik wil alleen nog spektakel hebben. Action. Ik zeg, ik heb gezien dat je dit kan, zegt hij tegen mij. En ik wil alleen maar coureurs die van de motor afvliegen, zegt hij. Of auto's die uit de bocht vliegen of over de kop gaan en dergelijke. Ja, en dat hoef je mij maar één keer te zeggen. En ik ben dan zo iemand. Hè. Ja. Ik werk met de ellebogen als er ook wat is. En ik ben meteen vooraan en ik heb topfoto's gehad. Waar zelfs de organisator, bijvoorbeeld Jacques Klaas, die was zich aan het slaan, aan het vechten met een coureur op de baan. Een andere coureur die wil een ander bij de kraag pakken. Die lag bovenop de motorkap en dergelijke. Al zo'n dingen. Motocrossers die over de kop vlogen op eenzelfde punt omdat de bult verkeerd was. En dan was ik foto's aan het maken. Dan kwam een bestuurder, die kwam met de klapstoel achterna. Die wou me in elkaar slaan. En al die dingen maak ik dan mee. Maar ik was een goudhaantje voor John Nelissen. Die droeg mij echt op handen gewoon. En ik heb het heel erg gevonden. Dus hij was... op het laatst was hij ook een beetje aan het demonteren. Hij dronk heel veel. De drank heeft hem eigenlijk kapot gemaakt. En dat vond ik wel jammer. Want ik zeg nog, want het is een icoon geweest. Echt fantastisch. En via Jean kwam ik ook. Ik ging bijvoorbeeld op vakantie naar Florida. Zeg je tegen mij, Fred, weet je wat je doet? Je bent toch in Florida, maak er een leuke reportage van Cor van der Hart. Nou, ik ben bij Cor van der Hart, was de trainer van Fort Lauderdale Strikers in Florida, of in Fort Lauderdale. En die had daar onder andere in zijn elftal speelde Gert Muller, der Bomber. Der Bomber, ja. En wat gebeurt er nou? Dan komt de ploeg die op visite komt, zijn de Washington Diplomats met Johan Cruijff. Dus wat krijgen we op de stip bij de aftrap? Johan Cruijff en Gert Muller tegenover elkaar. 1974, we kennen het allemaal. Ja. Dus die stonden tegenover elkaar. En die reportage maakte ik in de krant met Cor van der Hart. Ja. Cor zegt tegen mij, ze komen allemaal hier naartoe. Ze schrijven mij helemaal kapot. Want ik heb wat met vrouwen en ik heb wat met drank en weet ik wat allemaal. Ik zeg, Cor,
heb hem echt de hand gegeven. Ik zeg, Cor, ik doe dat niet. Ik kom een mooie reportage over het voetbal maken zoals jij het hier doet. Man sprak bijna geen Engels. Had 10 nationaliteiten in zijn team, moet je nagaan. En ja, presteerde daar met zijn team redelijk goed, Fort Lauderdale. En nou ja, ik heb alles met hem meegemaakt. Hij had al met een Mexicaanse flirte die rond en deed alles. Ik ben 4 dagen, dag en nacht met hem opgetrokken. En ik heb een hele pagina gemaakt in de krant van Cor van der Hart op het strand zittend gewoon en genieten van alle moois en dergelijke. En ik heb hem echt alleen maar een veer zeg maar in het dingetje gestoken. Ja. En hij was heel erg blij. En ik vind dat niet dat ik mensen kapot moet maken. Dus jij schreef Cor van der Hart in principe ten opzichte van de andere pers die hem naar de grond inschreef. Ja. Schreef jij hem naar de hemel? De anderen waren alleen maar aan het kijken of ze hem niet konden betrappen over vreemd gaan. Want zijn vrouw Nettie zat thuis en die kwam ook naar Fort Lauderdale. Ik vond het niet nodig om dat te vermelden ergens aan. Ik vond niet nodig dat hij een borreltje drinkt. Hij presteerde goed, hij had het naar zijn zin. En ik ben iemand die leert iedereen in zijn waardes laten. Ik ben wel fel op een hele hoop dingen, maar ik ben niet iemand die iemand kapot gaat schrijven of zoiets. Daar heb ik nooit aan meegedaan. Dat vind ik niet leuk. En je zat er uiteraard voor je werk. En wat wil je nou nog meer als ze jou weer de hemel in prijzen van, goh, die heeft een leuk interview gemaakt en een leuk verslag. Die pagina die kwam hier, dat was een hele pagina, die verkocht zo ook nog aan diverse bladen in Nederland. En daar kreeg ik ook nog wat van. En nog even kort erbij, ik ging ook naar Brazilië, naar Rio de Janeiro. En toen zei Sean, als het daar aan het regenen is, maak je een leuke reportage over het Braziliaanse voetbal. Toen was het aan het regenen inderdaad. En toen heb ik de Braziliaanse voetbalbond gebeld van mijn hotelkamer uit. Ik was dezelfde dag welkom. Ik werd welkom geheten door de president. Die haalde me zelfs de Coupe Jules Rimet uit de brandkast. Wat haalde die? De Coupe Jules Rimet, de wereldbeker. Haalde die uit de brandkast. Ja. En ik kreeg tickets voor de wedstrijd in het Maracana-stadion. Dat was de finale. Toen speelde Romario nog. Ja. Dus Fluminense speelde toen daar. En nou, daar kreeg ik een gids mee, ik kreeg een tolk mee, alles, een veiligheidsbeambte. Ik heb op de middenstip gestaan en heb daar een reportage. Ik kreeg alle medewerking, maar de reportage, de kop boven de reportage was toen Braziliaans voetbal doodziek. En het ging toen over de corruptie, over de doodschoppen die ze gaven, scheidsrechters die omgekocht werden. Dus toen ik Brazilië uit was, denk ik, hier moet ik niet meer terugkomen. Wat heb jij een gigantisch ruim bewogen leven gehad. Hè? En nog, hè? Ik bedoel, gehad, denken ze dadelijk van over. Ja. Het is dat de corona een beetje de rem erop heeft gegooid. En, bij iedereen. Ja, bij iedereen. Maar het is niet anders. Ja. Overigens over John Nelissen nog even terug te komen. Want ik heb hem al getroffen in 1968. Ja. En 1968 was een bijzondere sportgebeurtenis voor de Nederlanders. Ja. Want Jan Jansen werd toerwinnaar. Ja. En in Parc de Princes, en die klopte Van Springel destijds met 19 seconden in een tijdrit, de afsluitende tijdrit. En ik heb je net de foto laten zien. Daar staat links John Nelissen, in de midden staat Jan Jansen en rechts staat Fred Lugies. Ja. Toen was ik erbij, want ik organiseerde toen al, dus in 68, een busreis naar de finale in Parijs, moet je nagaan. Dat was mijn eerste reis die ik organiseerde, dus in 1968. Gewoon een busje pakken, vrienden en kennissen, kom mee naar Parijs. Toen zijn we naar Parijs gegaan. Jij regelde dat. Ja. Dus toen had je al de reisgenen in je lijf, zullen we maar zeggen. Maar het ontstond op mijn 16e. Want wij hadden het helemaal niet breed thuis. Mijn vader vond het toch aardig om mij een bromfiets te geven met mijn 16e. Ja. En nou, dat moet je niet tegen mij zeggen, want ik had die bromfiets en ik zeg, ik ga naar het Gardermeer. Ik had een vriend, die wou dat ook wel. Die had de auto staan met een boot liggen. En ik zeg, naar het Gardermeer. Ik wilde niet naar het Gardermeer gaan. Ik was 16 jaar oud. Nou, ik heb toen uiteindelijk 100 gulden bij elkaar gekregen. En met 100 gulden vertrok ik 2 weken naar het Gardermeer met de tent achterop. Ja, en toen waren er nog geen tunnels. Ik kan me herinneren dat ik de Aalbergpas over moest in Oostenrijk. Nou is het de Aalbergtunnel. Toen was het een pas. En dat was vol gas geven in de eerste versnelling. En dan met de voet duwen. En zo gingen we die berg over. Het einde was dat ik een landdek had. Ik 10 spaken in mijn wiel kapot. En ja, dan moest ik pauze maken eventjes. En toen, zei jouw detail, wat kostte toen de brommerbenzine?
Ja, ik denk dat het iets van 30 cent was of zoiets hoor. Dus dat was abnormaal laag. Dus voor de kosten hoefde ik toen niet te laten. Dat wou ik net zeggen, dan kwam je met 100 gulden heel ver, hè? Nou, ik heb er 3 dagen over gedaan. Ja. En het Gardermeer is je ook niet onbekend, denk ik, hè? Ik ken daar elke vierkante centimeter. Ik ben daar 17 jaar naartoe geweest, dus fantastisch gebied. Ja, ik zat toen in Lassise, vond ik een mooi dorpje. Lassise. Nog altijd een mooi haventje ook. Ja. Echt geweldig. Limon, noem het maar allemaal op. Hè. Ja, allemaal. Bardolino. Bardolino voor de wijn, de vino en Bardolino. Ja. En toen toen kreeg ik daar wat oneenigheid met de vriend van mij. En die vond het wel prettig om met de ouders dan maar terug te gaan in de caravan. Die zette zijn brommer in de caravan. En ik denk, nou, bekijk het maar. En toen ben ik helemaal alleen met een bromfiets, een 16-jarige... ben ik in 3 dagen thuis naar huis gereden. Wat had jij toen voor een bromfiets? Vertel. Een Batavus. Oh, de MK4? Vergeet het nooit. Ja, dat weet ik niet meer. Ja. Want het was een Batavus. Hij heeft het gewoon goed gedaan. Ja. Ja, ik begon al bij mijn vader te rijden. Mijn vader had ook een bromfiets. En die had het stuur zo staan. En als ik er wel eens op reed, dan had ik een sleutel in de zak. En zette ik dat stuur zo laag. Maar ik zo'n racestuur van. En dan gingen we met hem rijden vaker. En dan moest je op een kruispunt stoppen. En dan klapte het stuur af. Ja. Ja, Fred, volgens mij ben jij ook in tv-studio's geweest in het verleden. Kan je daar nog Ja, even dat staan? klopt. Want ik had natuurlijk door mijn Engelandreis dat kon ik zelf niet organiseren, maar niet zelf boeken en dergelijke. Dat deed toen Frans van Huls. Frans van Huls werd een hele goede vriend en kennis van mij. En Frans had 11 reisbureaus. Reisbureau van Huls, mensen kennen dat waarschijnlijk nog wel. Ja. En toen heb ik een contact gelegd met Aalsmeer, met de studio in Aalsmeer. En daar kreeg ik ook iemand waar ik ook een heel goed contact mee kreeg, die dus voor mij de kaarten kon verzorgen. En toen heb ik gedacht, nou, we moeten dus reizen gaan organiseren naar Wedde Dat met Jos Brink. Oh ja, mega show in die tijd. En naar de honeymoon quiz met Ron Brandstekers. Want Engelen bestaan niet. Ron Brandsteder, ja. De ouderen onder ons kennen dat wel, maar anderen zeggen misschien wel, waar heeft hij het over? Brandsteder kennen we nog wel, hoor. En bij Jos Brink wil ik toch even zeggen, ik denk dat ik nu wel kan vertellen. Want ik was kind aan huis natuurlijk en Wedde Dat. En er kwam alles voorbij, van Charles naar Voer tot allerhande Philipssterren kwamen natuurlijk bij dat Wedde Dat gebeuren. Ja. Maar doordat ik kind aan huis was, werd Jos Brink mij gevraagd van Fred, we moeten iemand hebben die betrouwbaar is voor een weddenschap. Ik zeg, en? Ja, dat is een ANWB-weddenschap. ANWB-weddenschap, ja, en als dat fout gaat, dan hebben we een heel dik probleem. En daarvoor moeten we iemand hebben waarbij het goed gaat. Wat gaan we doen? We gaan 24 auto's staan achter in de garage. En die hebben alle 24, zegt hij, een defect. En ik moet iemand hebben die hier naar voren komt, uit het publiek. En dat wordt jij dan, zegt hij. En die moet 5 auto's gaan aanwijzen die defecten hebben. Die moeten naar voren komen. We hebben hier 2 wegenwachters. En die moeten binnen 2 minuten die auto's aan de praat krijgen. Ja. Dat is de weddenschap en dat moet lukken. Ja. Maar je moet wel de goede auto's pakken, zegt hij. Want er zijn maar 5 die geprepareerd zijn. En die andere 5, daar kunnen we niks mee, zegt hij. Die andere auto's. Dus ik schreef dat in mijn hand en ik was dat ding. Dan had hij zo'n kerstboompje. En dan zeg ik, ja, meneer, komt u maar. Waar komt u vandaan? Enzovoorts. En ik zeg, nou, laten we nummer 12 doen. Ik zeg, nou, laten we nummer 15 doen. Ik stok 5 van die auto's uit. En die auto's die werden dus gehaald. Kwamen naar voren toe met de nummers erop. Monteurs beginnen eraan. Oh, bobine. Ja, brum, deed. En zo ging het door tot de 5e. Er was nog 10 seconden te gaan. Dan moest de 5e nog, kreeg nog niet aan de praat. Brum. 2 seconden voor het eind. Prima. De auto liep. Ja. Dus dat was dan de weddenschap. Die was gewonnen. Want het was allemaal eigenlijk volksverlakkerij, om het zo maar eens te zeggen. Want er was ook een weddenschap met varkens. Wedden dat het je niet lukt om een wee in de studio te vormen met allemaal varkens. Toen moesten boerderijen gebeld worden met varkenshouders. En die zeggen van nee, zegt die boer, ik lever geen varkens, van die bijten elkaar. Die moeten van dezelfde dingen zijn allemaal. Oh, ben benieuwd of dat lukt. Benieuwd of dat lukt. En 's morgens om 8 uur stond een wagen met 20 varkens op de parkeerplaats. Al zo'n dingen. Volgende week meer met Fred Luchies. En dan duiken we met Fred Luchies in de reiswereld. Hè Fred? Meer vertellen we niet. Ja, we gaan even zeggen dat we wat gaan hebben over Guatemala, over Nepal, over Kenia, over de Filipijnen en over Vietnam. En daar zijn overal bijzondere avonturen en gebeurtenissen. En hij geeft jullie ook tips de volgende week. Ja. Fred, voor nu, adieu, zeg ik. Adieu. En dank voor je komst naar de studio. Graag gedaan. Tot volgende week. Tot volgende week. Hoi, hoi.